Hier, en is een standbeeld staat op de markt. Dat is Prins Maurits. Ik dacht, mooie gelegenheid om eens te vragen hoe het hem hier bevalt. En misschien nog wat andere vraagjes. Dus dat wilde ik even gaan doen. Prins Maurits. Prins Maurits. Prins Maurits. Met de achterkant naar het publiek is die leuk. Prins Maurits. Ik wilde vragen hoe het hier bevalt. U bent hier wel neergezet, maar ja, zou u dat ook voor gekozen hebben als het mogelijk was? Kunt u er iets over zeggen? Jazeker wel. Ja, wat zal ik ervan zeggen? Het bevalt me hier wel. Kijk, toen ik hier was in 1604, toen was er natuurlijk helemaal nog geen stad. Er was geen dorp, er waren geen huizen, er waren geen kerk, er was helemaal nog niks. Behalve natuurlijk het fort en mijn legerkamp. Dus er waren hier soldaten. En ja, het is nu veranderd. We hebben nou een markt. En dan zitten we zo'n drukke markt. Zelfs op de zaterdag heb je wel 3 kramen daar staan. Dus het is behoorlijke drukte. En het bevalt me wel. Zo'n drukte, daar hou ik wel van. Prins Maurits, houdt u van drukte? Ja. Ja, mijn vader is 4 keer getrouwd. Met Anne van Egmond. Toen werd mijn oudste halfbroer geboren. En mijn halfzusje Anne van Buren. Daarna is hij getrouwd met mijn moeder, Anne van Saxe. Werd ik geboren en mijn volle zusjes, Emilia en Anna. Daarna is, toen mijn moeder verbannen was, toen is hij getrouwd met Charlotte de Bourbon. Die kreeg 6 kinderen, elk jaar 1, 6 meisjes. Is daarna overleden. Dat is toch een hele prestatie, nietwaar? En daarna is mijn vader voor de 4e keer getrouwd met Louise de Coligny. En ik kreeg eindelijk weer een broer, Frederik Hendrik. Dank u wel voor dit antwoord. Inderdaad, het is een groot aantal, hè, want alles bij elkaar waren 12 kinderen, hè, 9 meisjes. 9 meisjes? Goh, hoe was dan de relatie met uw zusjes? Zo'n beetje als een haan in het kippenhok. Kippenhok, kan ik wel zeggen, ja. Ja, die meisjes, kijk. Mijn intentie was, ik wil dat ze rijk trouwen. Met hoge adel en een hoop geld. Dat moet je doen, zo moet je macht opbouwen met geld. Maar ja, dat gedoe met die vrouwen, hè, die worden dan weer verliefd. En dat is op de verkeerde man. Wat een gedoe, wat een gedoe. Mijn halfzus, Anne van Buren, die werd verliefd op Philip van Hohenlohe. Gewoon iemand in mijn leger, een officier, lage adel en een vreselijke arrogante bal, als ik het mag zeggen. Dus dat vond ik helemaal niks. Heb ik geprobeerd tegen te houden. Jaren en jaren en jaren lang. Ik denk al 15 jaar. En toen ze uiteindelijk 39 was, dacht ik, nou, geef maar toe, dit red je niet. En toen is ze met hem getrouwd. En mijn volle zus, Anna, ja, die wou ook iets wat helemaal niet, ik denk, dat moet je niet doen, meid, maar toch. Die wou absoluut trouwen met de stadhouder van Friesland, Willem. Maar dat is een volle neef. Dat is dus een kind van mijn oom. Dat is dus dan niet goed, een volle neef en een volle nicht. Dat gaat niet goed en dat ging ook niet goed. Want toen ze een kind kreeg, toen is zij in het kraambed overleden en het kind was doodgeboren. Dus dat was ook geen goede zaak. Maar het bond van alles was mijn volle zus Emilia. Nou, die werd verliefd op Don Emanuel van Portugal, de kroonprins. Kroonprins? Ha, laten we niet lachen. Portugal was bezet door Philips II, kom nou, had geen cent te makken. Maar die dacht, weet je wat, ik ga naar de Nederlanden en dan kan ik daar wel een mooi baantje versieren en zo. Nou, ik heb ervoor gezorgd dat hij helemaal nergens werk kreeg. Wat heb ik gedaan? Ik heb eerst mijn zuster opgesloten, zodat ze niet meer zou zien. Werkte niet. Werkte niet. Wat ging ze doen? Ze ging in hongerstaking. Dat moest ik doen. Ik moest natuurlijk uiteindelijk wel toegeven. Heb ik ook gedaan, maar ik heb haar verbannen. Ik heb het geld wat ze van mijn vader kreeg, 100 guldens, naar mezelf toegebracht. En ik heb al haar juwelen ingenomen en haar over de grens gezet. Tragisch, maar het kon niet anders. Toen, hè, met die eigenwijze zussen, de liefde, hè, de liefde. Ja, ja, ik moet nog iets zeggen. De Oranjes, die stonden er een beetje onbekend.
dat ze eigenlijk veel schulden maakte. Want ze noemde uw opa wel Willem de Rijke. Maar ja, dat rijke was alleen maar omdat hij 10 kinderen had, niet omdat hij veel geld had. Maar uw vader heeft het goed geregeld. Hè? Uw vader had wel een gat in zijn hand, maar regelmatig kreeg hij toch geld bij elkaar. Hij had er een goede regeling voor. Mijn vader had goed bekeken. Ik zei het al, 4 vrouwen, alle 4 rijk. Nummer 2 was mijn moeder. Mijn moeder was toen hij haar trouwde 15-jarig. Ze was aan de drank. Ze had een bochel. Ze sloeg de bediende. Ze was oerlelijk, maar heel erg rijk. En daar ging het tenslotte om. Je moet niet altijd nauwkeurig zijn, dat soort zaken. Dus hij is met mijn moeder getrouwd en het was eigenlijk helemaal geen goed huwelijk. Dat ging al vrij snel, ging dat eigenlijk mis. Misschien had mijn moeder nog bepaalde romantische verwachtingen, zoals vrouwen dat kunnen hebben, weet je wel, over een echtgenoot. Ik weet het niet. Het ging gewoon helemaal mis. Op een bepaald ogenblik heeft Alva, verklaard dat degene die mijn vader, Willem van Oranje, zou doden, een grote beloning zou krijgen. Nou, dacht mijn moeder, ja, dan moet ik dat eens even goed regelen. Dan ga ik vast naar een advocaat, in dit geval Jan Rubens in Keulen, en dan vraag ik alvast een weduwpensioen aan. Want voordat dit hoekje omgaat, heb ik vast het geld binnen. Dus hij nam Jan Rubens in de arm. Nou ja, arm. Het was wel iets meer, kan ik zeggen. Werd een relatie. En mijn halfzus Christine van Dietz werd geboren. Wat nu? Christine van Dietz, die werd gegeven aan mevrouw Rubens. Die kon Christine opvoeden. En Jan Rubens verdween in de kerker. Zijn vrouw hield van hem. De vrouw van Jan Rubens hield echt van hem. En die heeft 2 jaar lang gesappeld om 6000 guldens bij elkaar te krijgen om haar man vrij te krijgen. Mijn moeder intussen, die is door Jan van Nassau, want mijn vader zat op dat moment in Frankrijk om geld te krijgen bij de hugenoten vanwege de oorlog. Jan van Nassau heeft ervoor gezorgd dat mijn moeder werd opgesloten in een vensterloze ruimte in Slot Bijlstein. Daar is ze 4 jaar later overleden. Helemaal tokkie zou ik maar zeggen. Heeft u nog herinneringen aan uw moeder? Nog een beetje positieve... Men zegt namelijk wel dat u ook een beetje het karakter heeft van uw moeder. Wat? Temperamentvol? Ik ben de kalmte zelf, hoe durft u te zeggen? Leugens, allemaal leugens. Het gepeupel, waar halen ze de moed, de ellende vandaan om mij zo over mij te praten? Vreselijk. Mijn vader bijvoorbeeld getrouwd is met mijn moeder, met een enorme grote bruidsschat. En binnen 3 weken was het er allemaal doorheen, omdat hij heel groot feest gaf. Mijn vader hield van sier, dus die gaf daar toernooien en bals. En toen ik werd geboren... Dus de troonopvolger, want mijn broer, die was ontvoerd door Philips II, die zat in Spanje. Dus die viel natuurlijk buiten de boot, zal ik maar zeggen. Was inmiddels al, ging dus allemaal meer. Dus toen ik werd geboren, toen is er een doopvrees gegeven. Alleen maar doordat het zilver kon worden belegd bij de bankiers in Frankfurt. Dus mijn vader kreeg geld en gooide het weer weg. Ik niet. Ik had hele goede overeenkomsten met de Staten. En toen de Staten toen ik eenmaal dus stadhouder werd, toen gaven ze me ook een vast bedrag per jaar. Het is zelfs opgelopen na 1609 tot een bedrag van 120.000 daalders. In uw huidige munt is dat 4.380.000 euro per jaar. Daar kon ik wel mee rondkomen, moet ik zeggen. Ja, en het is zo, ik hou niet echt van luxe. De kleine uitzondering is mijn hoed met de diamanten snoer. Maar verder kleed ik me heel eenvoudig. Ik houd niet specifiek van dure meubels of zo, of van feesten geven. Daar heb ik niet zoveel mee. Ja, ik hou wel van paarden. Daar heb ik er 700 van. De Staten wilde graag dat u zou trouwen, hè? In verband met een troonopvolger. En ze hadden zelfs een bedrag voor u klaar van 2500
2500.000 guldens, 66.000 euro's, als u zou trouwen. Nou ja, voor dat bedrag ga je wel een huwelijkje sluiten, zou ik denken. Dus, en ze hadden 2 dames op het oog, hè? Sibylle van Kleef, alles op het oog. En even kijken, hoe heet die andere? Oh ja, Catharine van Navarre. Wat? Hoe kunt u dat nou vragen? Ik heb u alles verteld over het huwelijk van mijn moeder. En hoe ongelukkig dat was. Dan ga ik toch niet trouwen. Waarom zou ik trouwen? Mijn broers wilden ook niet trouwen. Geen van drieën. Mijn oudere broer niet. Mijn jongere broer niet. Absoluut niet. Waarom zou ik trouwen? Ik had geld zat. Dat hoefde ik toch niet te doen. Ja. Is er dan eigenlijk helemaal geen liefde in uw leven geweest? Ja, zeker wel. Ik herinner mij nog goed de slag bij Nieuwpoort. Toen zag ik haar, toen heb ik haar veroverd. Prachtige fluwelen ogen met fantastische wimpers. Hele mooie benen. Zijdezacht haar. Ik viel als een blok. Oh, wat vond ik haar mooi, wat hield ik van haar. Ik heb mij laten afbeelden op een schilderij, terwijl ik bovenop haar zat. Oh. Ja, ik heb het over mijn paard. Nee, u bedoelt de vrouwtjes, de vrouwtjes. Ja, vrouwtjes. Ik heb heel veel minnaressen gehad natuurlijk, want ja, macht trekt aan en ik zie er natuurlijk goed uit en ik heb geld. Ik had heel veel vrouwtjes en ik was ook slim, want ik nam ze altijd vers, zal ik maar zeggen. Als ze nog maagd waren en 20 jaar oud, dan liep ik in ieder geval geen enge ziekte op. Maar er was er wel eentje bij die toch langer mijn aandacht heeft getrokken. Dat was Margarethe van Mechelen. En haar heb ik ook ondergebracht in een huis in Den Haag, waar ik vaak, mijn residentie, waar ik vaak was. Een beetje heimelijk, want zij was lage adel, ze was hofdame en ze was rooms. En dat kon natuurlijk helemaal niet. Dus ik heb haar een beetje onder de radar gehouden, zeg maar. Ja, dat is heel tragisch natuurlijk, hè, dat u eigenlijk niet met haar kon trouwen, omdat zij dan rooms was en u natuurlijk protestant. Ja, dat was een hele toestand in die tijd. Dat zou nou niet meer zo zijn. Maar begrijp ik dan ook dat u geen kinderen heeft? Nou, dat zie je een beetje verkeerd. Dat een heeft niks met het ander te maken. Ik heb talloze kinderen gehad, ik weet niet hoeveel. Maar op mijn sterfbed heb ik er een stuk of 8 erkend van 7 verschillende minnaressen. En ik heb in mijn testament opgenomen dat ik 1000 guldens aan de meisjes gaf, want die gingen toch trouwen. En 1200 guldens aan de jongens. Dus ik moet zeggen, dat heb ik heel goed verzorgd. Maar ja, dus niet wettelijke kinderen. Geen wettige kinderen. Toch een beetje probleem met de erfopvolging. Hoe heeft u dat toen weten te regelen? Ja, maar dat heb ik heel goed geregeld. Ik had natuurlijk mijn jongere broer achter de hand. 17 jaar jonger. En die was toen 41, wat ik al zei. Die wou ook niet trouwen. Ik heb hem bij me laten komen in mijn sterfjaar. En toen zei ik tegen hem: je gaat trouwen of mijn hele bezit gaat niet naar jou toe. Mijn titel, mijn geld, mijn paarden, alles, niets gaat naar jou. Ja, zei hij, trouwen. Met wie? Ik zeg tegen hem: wie is nu jouw minnares? Ja, zegt hij, dat is zo iemand, een hofdametje, hè? Amalia van Solms. En ja, is ze leuk? Jawel, 20 jaar, wel aardig, ja. Nou, jij gaat nu binnen 3 weken met haar trouwen. En dat is gebeurd. Een spoedhuwelijk. Als u ook terugkijkt op uw leven, hè, u zit er maar op dat bankje, hè, dan kom je toch op bepaalde mijmeringen. Hoe was mijn leven, hoe is het verlopen? Is dat iets waar ik spijt van heeft? Heb ik ergens spijt van? Nou, ja, misschien. Ja, van Oldenbarneveld. Ik heb van Oldenbarneveld laten onthoofden. En dat viel niet zo goed bij het publiek, want zij was 72, dat vonden ze toch niet zo leuk, vond het zielig eigenlijk voor hem. En het publiek raakte tegen mij, de mensen raakten tegen mij daardoor.
Er kwamen aanslagen op mijn leven, zodat mijn neef Willem, die zei, zal ik een karabijnkorps voor je instellen, dat je bewaakt wordt, voor de veiligheid? Ik zei, nee, dat gaan we niet doen. Dat gaan we niet doen. Dan is mijn hele privacy weg. Dan kan ik niet meer ongestoord al die bordeelmeisjes ontvangen 's avonds. Dus dat gaan we niet doen. Dus daar heb ik een beetje spijt van. Maar ja, weet u wat het is? Het was mijn raadgever, mijn leraar. Maar op een gegeven moment groei je over je leraar heen. En heb je eigen meningen. En dan gaat het een beetje scheef lopen. Dus ik kon voor mijn gevoel niet anders doen dan hem onthoofden. Nou, dat is wel een radicale manier om met je leraar om te gaan, hè? Als je het toch niet helemaal met kan vinden. Dat doen we tegenwoordig niet zo, hoor. Dat doen we een beetje anders. Maar dan een laatste vraag. Ook een laatste vraag. Waar bent u nou trots op? Ik ben nu trots op mijn militaire tactieken die ik op een heel aparte manier heb ontwikkeld. Dat is uniek zoals ik dat heb gedaan. Ja, en verder, ik ben ook wel trots op mijn slimme dingen. Zoals Breda, veroveren met het turfschip, gingen allemaal soldaten in het schip. Er was een gedoe hoor, want ze hebben heel lang daaronder dat ruim moeten zitten, want het was slecht weer, dan konden ze weer niet weg en zo. Klammig en koud, maar het is gelukt. Ze zijn eruit gekomen en ze hebben Breda veroverd. En een tweede was Zutphen. Toen heb ik dus mijn soldaten laten verkleden als vriendinnetjes met pistoletten. Pistoletten zijn hele charmante pistooltjes. Maar dat zat dus onder hun kleding. En toen ze eenmaal daar waren, het werd al een week belegerd, toen hebben ze natuurlijk dat in de handen gekregen, die plaats. Ja, daar ben ik wel trots op. Hartelijk dank voor uw aandacht.